Dankjewel. Oproep tot volledige toewijding, dienstbaarheid en dienstbaarheid. Zullen we bidden? Zullen we samen bidden? Trouwe Vader in de hemel, wij danken u, Vader, voor dit voorrecht om hier samen te mogen zijn. Op dit moment willen we onze harten volledig voor u openstellen. Wij stellen ons harten volledig open voor de Heer Jezus Christus. Wij willen hem aanvaarden, nogmaals aanvaarden als Heer en Heiland. En we stellen ons harten open, Vader, vandaag voor de invulling van de Heilige Geest. Kom in ons midden en vult ons, o Vader, met uw volkomenheid. Mag de aanwezigheid van de Geest aanwezig zijn in ons harten. En dat wij u, o Vader, dat oproep van u gehoord kunnen geven aan de oproep. En dat wij ons leven nogmaals vandaag hier in deze ruimte opnieuw aan u kunnen wijden. Open ons hart, open ons verstand. Door middel van de Geest. In Jezus' naam. Amen. Oproep tot volledige toewijding en dienstbaarheid. In de geest der profetie wordt gewezen op de 14 versen uit het Oude Testament als zijnde zeer relevant voor het Adventiste geestelijke leven en getuigenis voor de eindtijd. Deze woorden gevonden in Jesaja 58 en in vele citaten van de geestelijke. Wij zullen eerst 3 aanhalen. 3 van de citaten aanhalen. Nummer 1. Ik kan er niet dringend genoeg op wijzen de boodschap van Jesaja 58 te overdenken. En dit geldt voor al onze kerkleden en alle ware zendelingen. Allen die de 3 engelen boodschap geloven en allen die de Sabbath niet wilden vertreden. Dat is 1 citaat. Nummer 2. Als u acht wil slaan op de waarschuwingswoorden die in deze hoofdstukken staan, waarna ik u door middel van de Heere verwijzen heb, zult u uw houding veranderen en kinderen van God worden. Zo zult u uw eigen zielen redden door het geloof in Jezus Christus. U zult het advies aanvaarden die u gegeven wordt in het 58e hoofdstuk van Jesaja. Wordt 2e citaat. 3e citaat. Het 58e hoofdstuk van Jesaja bevat wat? Waarheid voor Gods volk. De onderstreep wordt gezet hier onder Gods volk. Hierin zien wij hoe het medische zendingswerk en de evangelieprediking moeten worden gecombineerd wanneer de boodschap aan de wereld wordt gebracht. 3 citaten. Gezien dit dringende advies is het belangrijk zich af te vragen: waarom is dit deel van Gods woord zo duidelijk wordt aangegeven ter overdenking in deze tijd? Waarom? Dat is de eerste vraag. Door de jaren heen is er aangehouden gewijzen op Jesaja 58. Meestal pakken we de Bijbel en wat doen wij? We doorbladeren en Jesaja 58 vinden we wel. Maar wat citeren we? Is vers 13 en 14. En dat gaat over de Sabbath. En dan, that's it. En die andere deel van de hoofdstuk, die zo belangrijk is, slaan we over. Over het algemeen wordt gezegd dat wij waarlijk Gods volk zijn, omdat wij de Sabbath houden. Zo proberen we dat aan te geven. Maar als wij verwijzen naar de hele hoofdstuk van Jesaja, en niet slechts de laatste 2 versen, zouden we dan nog met dezelfde overtuiging zeggen dat dit de juiste conclusie is. En als dat dan waar is, dan heb ik een aantal vragen. Vraag nummer 1. Waarom heeft het geïnspireerde advies het dan noodzakelijk geacht dit ene hoofdstuk zo te benadrukken? Dat is de eerste vraag. Vraag nummer 2. Waarom wordt ons voortdurend aangeraden dit hoofdstuk nauwkeuriger te bestuderen? Dat is de tweede vraag. De derde. Waarom nemen wij geen prominente plaats in
in de gemeenschap waar Adventisten wonen. En waar Adventisten kerken zijn gevestigd. Prominente plaats. Dat wij bekend staan. Als je vraagt men, zevende dag Adventisten, wie? Wie? Zevende dag Adventisten? Wat is dat? Wie zijn dat? Waarom nemen we niet een prominente plaats in de gemeenschap waar Adventisten wonen? Vierde vraag. Waarom zijn wij als volk niet beter begrijpen voor de waarheden die wij belijden? Wij hebben heel veel waarheden van God ontvangen. Waarom zijn we niet beter begrijpen voor de waarheden die wij belijden? Vijfde vraag. Waarom zijn wij nog een verhoudingsgewijs onbekende groep, ondanks de diverse activiteiten van de kerk? Onbekend. Mensen vragen over ons, wie zijn deze mensen? Waar zijn de kerken? Waarom zijn we onbekend? Zou dat kunnen dat de kerk tekort schiet in Gods doel? Is dat een van de redenen? Dat de kerk tekort schiet in Gods doel? Als wij de geïnspireerde advies goed zouden lezen, zouden we ontdekken dat ons aandacht doorlopend wordt gevestigd op de studie van de gehele hoofdstuk van Jesaja 58, in plaats van slechts de laatste 2 versen. Om de boodschap in dit hoofdstuk goed te kunnen bestuderen, gaan we stap voor stap doorheen. Laten we gewoon dat doen vandaag. Ja? Merk op dat het in de eerste plaats een zeer indringende boodschap voor de gemeente. De eerste punt wat ik wil delen met jullie. Gods plan voor de eindtijd evangelisatie begint eerst bij de gemeente in plaats van bij de ongelovige wereld. Misschien ben je eens met dat of ben je niet eens, maar Jesaja zegt van wel. En hoe weten we dat? Als je kijkt naar de hoofdstuk Jesaja 58 en vers 1. Kijk wat Jesaja zegt hier. Roep luidscheels. Houd je niet in. En dan wat? Verhef je stem, zegt hij. Als een bazuin. En verkondig mijn volk. Wie? Mijn volk. Hun overtredingen. En het huis van Jacob hun wat? Zonde. Met andere woorden, als je kijkt naar de analyse van deze vers, eerst Jesaja 58 vers 1, wat moeten we doen? Roep luidscheels. Dat is nummer 1. Moet je niet zakjes gaan praten om dit woord te vertellen, maar roep luidscheels, zegt hij. Met andere woorden, ten tweede zei hij, houd je niet in. Met andere woorden, dit boodschap is zo belangrijk, je moet je niet inhouden. Ten derde, verhef je stem. Zo, roep luidscheel, verhef je stem. En dan wat? Nummer 4, maak mijn volk bekend waarover? Haar overtredingen. En ten tweede, haar wat? Zonde. Haar zonde. Dat zijn de analyse van de eerste vers. Ja? Die andere punt wat we merken hier in de tweede plaats. Deze passage gaat verder door erop te wijzen dat wat? De gemeente schuldig is aan formalisme. En niet alleen formalisme, maar wat? Zelfzucht. Waarom zeggen we dat? In Jesaja 58, kijk, Jesaja roept het volk. Hoewel zij mij dag en nacht wat? Zoeken. En vreugde vinden in de kennis van mijn wegen. Als een volk dat gerechtigheid doet en haar recht van zijn God niet verlaat, vragen ze mij om rechtvaardige oordelen. En dan wat? Ze vinden er vreugde in om tot God te naderen. De volgende vers, vers 3. Terwijl zij zeggen, waarom vasten we als u het toch niet ziet? Waarom kwellen wij onze ziel als u het toch niet weet? Zie, op uw vastendag zoekt u uw eigen wens en buigt uw arbeiders af. Dat is 3. Nummer 4. Jesaja gaat verder met het volk. Hij vertelt het volk. Zie, u vast om te twisten en ruzie te maken. En om wat? De goddelozen op de vuist te gaan. En dan wat? Vast niet zoals als heden, als u uw stem wilt laten horen.
in de hoogte. Met andere woorden, in de hemel. Als je wil je stem laten horen in de hemel, je moet ook anders gaan doen. Nummer 5, vers 5. Zou dit het vast zijn dat ik verkies? Dan komt het. Dat de mens zich een dag lang verootmoedigt. En dat hij zijn hoofd buigt als een riet en zich wat neerlegt in rauw gewaad als een as. Noemt u dat vasten? En dat die de Heere welgevallig is? Noemt u dat vasten? Dat is tot en met vers 5. Als u kijkt naar deze analyse van deze vers. De Israëlieten waren aan het vasten. Ze zijn aan het bidden. Ze zijn alles aan het doen. Maar als we kijken naar de analyse van dit vers. Dan zien we hier dat de Jesaja de profeet zegt tegen het volk. Jullie aanbidden mij wel. Maar zonder wat? Zonder toewijding. Met andere woorden. U weet alles wat de Heer van u verwacht. Maar dan verlangt. Maar dan wat? Er is geen toewijding. Geen toewijding. Je hoort alles, je leest alles uit de schrift. Maar wat? Uw leven blijft gewoon hetzelfde. Niks verandert. En als u kijkt hier. Gebed wat? Zonder wat? Actie. U bidt maar, u past niks toe in uw leven. Er is geen verandering, komen geen verandering. U blijft ook hetzelfde. En dan wat? Kennis zonder wat? Praktijk. Zonder praktijk. We hebben de kennis van Gods woord, we weten alles over Gods woord. Maar dan wat? Brengen we dat niet in de praktijk. Uw leven wordt niet beïnvloed door het woord. Zo, de kerk zelf, het Israëlieten. Jesaja vertelt hun dat is zonde van formalisme en zelfzucht zijn ze bezig met hunzelf. In plaats van mensen om hun heen en ook met God zijn ze niet bezig. Met andere woorden, dat zonde van formalisme is dat we hebben een vorm van goddelijkheid. Dat formalisme. En dan dat zelfzucht. Met andere woorden, alles draait om mij. Ik ben op mijzelf gericht. In plaats van naar God gericht te zijn. Ja? De zonde van formalisme en zelfzucht. Dat is wat Jesaja wijst het volk. En die andere is de zonde van nalatigheid. Wij weten heel veel. De Heer openbaart zoveel dingen aan mij. En dan wat? En dan wat gebeurt? Ik doe helemaal niks. Ik pas niks toe. Ik blijf gewoon hetzelfde, jaar in, jaar uit. En dat is wat Jesaja zegt. Dit kan niet, volk Israël. En daarom roept hij met luid schild. U moet veranderen, dit kan niet zo doorgaan. Nou, als u kijkt naar de derde Gods oplossing voor het probleem van nalatigheid, formalisme en zelfzucht, wordt duidelijk uiteen in 8 punten van vermaning tot persoonlijke dienstverlening. Zo, 8 punten geeft God aan het volk. En wat zijn de 8 punten? Laten we kijken eerst naar de schrift. Jesaja 58, 6 en 7. Is dit niet het vasten? Kijk hoe de Heer verwoordt zich door de profeet Jesaja. Is niet het vasten dat ik verkies. Dat u wat? De boeien van de goddeloosheid losmaakt. U bent een vast en wat? De boeien van de goddeloosheid, u maakt niet los. Ja? Je moet de boeien van de goddeloosheid losmaken. Dat u wat? De banden van de jeugd ontbindt. En dat u wat? De onderdrukten wat? Vrijlaat. Heen gaan en dan wat? Dat u elk juk breekt. Volgende, vers 7. Is het niet dat u uw brood, en kijk, daar komt het. Wat zegt de Heer? Zijn ook mensen om u heen, volk van Israël? Mensen die lijden aan honger. Die hebben niks te eten en te drinken. En u hebt zoveel. Dat u wat? Is het niet is het niet dit? Dat u uw brood wat deelt met wie? Met wie honger lijdt. En de ellendige ontheemden. En thuis biedt. En dat als u een naakte ziet, u hem wat kleedt. En dat u wat? Zich voor uw eigen vlees en bloed niet verbergt. 8 punten. We gaan dat 8 punten allemaal doornemen. Eerst, de boeien van de goddeloosheid los te maken. Dat is het eerste wat. In plaats van te vasten, zegt de Heer, stoppen met vasten. Stoppen. Dit is nu het moment van actie. Doe wat. De mensen lijden om je heen. En dan wat? U bent het vasten.
Stoppen met vasten. Dit is de vasten wat ik kies. De boeien der wat? Goddeloosheid los te maken. De mensen die vastzitten, de goddeloze mensen die vastzitten, dat u dat los, de kettingen wat hun vastbindt, dat u dat losmaakt. Het tweede punt. Dat u de banden van het juk te verbreken. Dat u de banden verbreekt. Dat juk die zitten op hun nek, dat u dat verbreekt. Die andere is dat wat? De verdrukten vrij te laten. De Israëlieten waren allemaal bezig met wat? Allerlei velden. Ze oosten heel veel dingen en dan wat? Wat doen ze? Alles houden ze voor zichzelf. Is het niet typisch ons? We denken niet aan een ander. We zien andere mensen op straat en lijden op straat. Delen we onze broden met hun. Dat we maken een mooie brood en we zetten allerlei mooie dingen. En mensen die op straat zijn, geven we dat aan hun. Ja, de verdrukten wat, dat je vrij laat. Kijk, een ander ding is dat elke juk te wat? Verbreken. Dat u dat juk wat op de mensen vastbindt, dat u dat verbreekt, zegt de Heer. En dan kijk, en daar komt het hier nu. Voor de hongerigen uw brood breekt. Wat bedoelt de Heer hier? De Israëlieten hadden veel. En wat zegt God? Neemt deel van uw brood. En mensen die om je heen zijn, die hebben niks te eten en drinken. Deel uw brood met hun. En dan komt, dit is de moeilijkste, de arme zwervelingen. Dit vind ik zo lastig, dit is heel lastig. Dit stukje hier. De arme zwervelingen in uw wat? Uw huis brengt. U ziet zwervelingen op straat. Wat zegt de Heer tegen de Israëlieten? U brengt deze mensen naar uw huis. Dit vind ik lastig. Met mijn 2 kinderen en ik weet niet wie de mensen zijn allemaal op straat. En ik moet ze brengen in mijn huis. Maar dat zegt de Heer. Maar oké, dat is wat de Heer zegt tegen de Israëlieten. Dat u de arme zwerveling in uw huis brengt. En kijk hier. Als gij een naakte ziet, dat gij hem wat? Bekleedt. Met andere woorden, u hebt mooie pakjes thuis. En heel veel van ons, we hebben verschillende kledingstukken. U ziet iemand op straat en hij heeft geen kleed of geen kleden. Wat doe je? U neemt hem mee naar uw huis en u geeft hem een van uw mooie pakje. Dit is wat de Heer zegt. Als u een naakte ziet, wat moet u doen? Hem bekleed. Het zijn lastige punten, maar goed. U niet, onttrekt van uw eigen vlees en bloed. Met andere woorden, de andere Israëlieten, die behoren nog niet tot de groep. En dan zeggen ze dat u niet onttrekt aan uw eigen vlees en bloed. Met andere woorden, dat u deelt alles met uw medemens. De vierde punt waar ik wil ook over hebben vandaag. Als u kijkt naar al deze woorden. Deze tekst verwijst naar de groep mensen. Deze tekst verwijst naar... ik moet teruggaan. Deze tekst verwijst naar de groep mensen die zichzelf rechtvaardig vindt. En zo was de houding van de Israëlieten. Een grote belangstelling aan de dag schijnt te leggen voor het dienen van God. Maar de ernstige woorden van hem die de harten doorgrondt, tonen dat wat? Dat ze Gods geboden met voeten vertreedt. Mij is getoond dat de reden waarom Gods volk niet meer geestelijk gericht is dat ze niet meer vertrouwen heeft. Is omdat ze zo zelfzuchtig is. De profeet Jesaja spreekt tot de Sabbatvierders, de Israëlieten. Niet tot zondaars, niet tot ongelovigen, maar tot hen die praat en gaan op hun vroomheid. Dat de Israëlieten denken dat ze gerechtvaardigd zijn voor Gods ogen. Kijk, als je kijkt naar dit punt nu, dan hier zijn precies de geest en de karakter van het werk van Christus naar voren gebracht. Als u ziet wat Christus deed toen hij hier op de aarde was, dan ziet u dat de karakter van Jezus wordt naar voren. Dan zie je in wat we hebben net gelezen, dat Jezus deed al dit soort dingen toen hij hier op de aarde was. In de Wens naar eeuwen, dat boek zegt dat soms Jezus gaf zijn eten weg aan de anderen. Aan andere mensen die niks te eten hadden.
Zo, Gods oplossing, de oplossing van God voor het probleem van nalatigheid, formalisme en zelfzucht wordt duidelijk uiteengezet in 8 punten. En dat hadden we net gelezen. En waar gaat het over? Dat is precies, hier is precies de geest en de karakter van het werk van Christus naar voren gebracht. Zijn hele leven was wat? Was een opoffering van zichzelf voor de redding van de wereld. Het is net zoals je ziet Jezus, elke dag gaat hij op stap. En waarmee was hij bezig? Hij was bezig om wat? Om redding te brengen aan de wereld. Het is zijn vooropgezet plan dat het medische zendingswerk de weg zal voorbereiden om de reddende waarheid voor deze tijd. De verkondiging van de 3 engelenboodschap te presenteren. En als dit doel wordt bereikt, deze boodschap niet meer weggedrukt of verhinderd wordt. Zo, de accent wordt gelegd op de medische zendingsboodschappen. Wat bedoelen we hier? Is om mensen te helpen, mensen te instrueren over hoe zij gezond kan leven, hoe ze goed kan leven voor God. Als u kijkt hier, doet de medische zendingswerk. Op die manier zult u toegang krijgen tot het hart van de mensen. De weg zal voorbereiden worden tot de meeste beslisverkondiging van de waarheid. Als wij beter naar Jesaja 58 kijken, dan wordt het duidelijk dat dit hoofdstuk een immense gezag weergeeft voor het medische zendingswerk. In dit hoofdstuk vinden wij een speciale boodschap van urgentie ten behoefte van de geestelijke welzijn van het volk. En het bevat praktische instructie voor persoonlijke evangelisatie om de noden van de wereld te verzachten, te verlichten. Het hele 58 hoofdstuk van Jesaja moet worden gezien als een boodschap voor deze tijd. Nou, als de gemeente van God toegewijd zijn en deze boodschap gaan aanpassen in hun leven. Wat zal gebeuren in de gemeente? Dat is de vraag dat wij stellen hier. Wat gaat gebeuren in de gemeente? Wat zal er met de gemeente gebeuren? Als wij deze praktische instructies van Jesaja gaan toepassen, wat gaat gebeuren met de gemeente? Laten we kijken. Wat zal er met de gemeenteleden gebeuren als de gemeente werkelijk begint Gods plan uit te voeren? Zeg maar, net zoals wat de profeet Jesaja roept het volk op om Gods plan uit te voeren. Wat zal gebeuren met Gods gemeente als wat? Werkelijk beginnen Gods plan uit te voeren. Wat? Nou, laten we kijken. De volgende versen geven persoonlijke woorden weer. Wanneer de gemeente gaat zorgen voor anderen en wat? Met anderen gaan delen. Zo, de bedoeling van God is dat de Israëlieten, het volk van God, moet altijd wat? Voor anderen gaan zorgen. En niet alleen dat, voor anderen gaan, met anderen gaan wat? Delen. Zo, dat zijn de 2 dingen, roept het profeet het volk te doen. Met andere woorden, deelt uw brood met de mensen om je heen. Deelt uw kleden met mensen om je heen. Die mensen die minder hebben. Ja? De andere ding is dat, wat in Jesaja 58... Als u dit in de praktijk brengt, dat zegt de Heer, dan wat gaat gebeuren? Dan zal uw wond zich wat spoedig sluiten. Met andere woorden, u krijgt genezing voor uw wonden. Ander wat hij zegt in Jesaja 58 en vers 9. Als gij dan roept, dan wat? Dan zal de Heer antwoorden. Dat zegt hij tegen het volk. Als u dit soort dingen in de praktijk brengt. Als u mij roept, dan wat? Dan zal ik wat? Antwoorden. U weet dat we hebben net gelezen in het begin van hoofdstuk 58 van Jesaja, dat de Israëlieten vragen zichzelf af, waarom hoorde de Heer ons niet? Waarom luisterde hij niet? We zijn aan het vasten, we zijn aan het bidden, maar hij hoort ons niet. Maar hij zegt dat als u al de dingen wat ik heb, de 8 punten wat we hebben net opgenoemd, in de praktijk brengt, als u dit dan roept, dan wat? Dan zal de Heer antwoorden. Maar je moet deze dingen wel in de praktijk brengen. Jesaja 58 en vers 11. De Heer zal u wat? Voortdurend leiden. Dit is wat ik wil hebben in mijn leven. De leiderschap van de Heer. En dat is wat Jesaja zegt tegen het volk. Als u deze dingen allemaal in de praktijk brengt. De Heer is God. De God van de hemel. De Yahweh. De Adonai. De God van ons. Die gaat ons wat?
die gaat ons voortdurend leiden. Dat gaat die doen. Kijk dit volgende dia's. Van de getuigenissen van een van onze boeken van onze kerk. Het plezier van goed doen aan anderen, kijk, zal jou een goed gevoel geven. Zoals je goed doet aan andere mensen, het geeft je wat? Goed gevoel. Ja? En als je wat stroom die door de zenuwbanen heen leidt, het zal de bloedcirculatie en de geestelijke en de fysieke gezondheid wat? Bevorderen. Zoals je goed doet, wat gaat gebeuren? Dan wat? Dat heeft invloed op je goed bloedcirculatie en dat gaat je gezondheid ook bevorderen. En dat is wat dat zegt. Zo, de bedoeling van God zegt tegen het volk Israël, doe goed tegenover je medemens. Volgende, de weg naar gezondheid, bladzijde 140. Goede daden bewerken een dubbel zegen. Een zegen voor wat? De gever en een zegen voor wie? De ontvangen van de vriendelijkheid. Te weten goed te doen is goed te doen is één van de beste medicijnen voor een zieke lichaam en een zieke geest. Wanneer de geest opgeruimd en blij is, doordat men weet zijn plicht gedaan te hebben in het goed doen en wat we noemen de blijdschap aan anderen gebracht te hebben, geeft dit voldoening en zal deze blijdschap en verheffende invloed en nieuwe leven aan wat? Aan het hele wezen wat? Brengen. Het hele wezen brengen. Met andere woorden, goed doen. De accent ligt hierop. Goed doen. Goede daden verrichten voor anderen. Goede dingen doen voor andere mensen die om je heen zijn. Nou, als we kijken naar de volgende. Allen die hun lichaam en ziel en geest wijden in Gods dienst, zullen voortdurend nieuwe fysiek, mentaal en geestelijke krachten ontvangen. De onuitputtelijke voorraden van de hemel staan hun ter beschikking. Christus geeft hen de adem van zijn eigen geest en het leven van zijn eigen leven. De Heilige Geest zet al zijn kracht in om de hart en de verstand te werken. Zo, wat worden we opgedragen is om het goede te doen. Volgende. Wat zal de invloed van de gemeente op de wereld zijn? Als al deze dingen, als wij brengen dingen in de praktijk, als we goede daden gaan verrichten, wat zou de invloed zijn met andere woorden? Wat voor invloed? Wat zal de invloed zijn van de gemeente op de wereld zijn? Wat zal het effect zijn van de invloed van de gemeente op de wereld? Wanneer Gods plan wordt uitgevoerd. Merk op dat hoe de waarheid prominent en op de voorgrond komt wanneer het wordt gedeeld. Zoals u goede daden gaan verrichten hier in, bijvoorbeeld hier in Den Bosch of Rosmalen, wat we noemen wil, we gaan goede daden doen. U zal bekend staan als de mensen voedselpakket nodig hebben. Wat gaat ze zeggen? Ga naar de Adventisten. Als u gezondheidsinstructie gaat geven, dan weten ze natuurlijke gezondheidsinstructie. Waar moet je gaan? Naar de Adventisten. En zo moet het zijn. Zo wij, met andere woorden, merk op hoe de waarheid en prominente op de voorgrond komt wanneer het wordt gedeeld. In Jesaja 58 en vers 8, kijk hier. Dan zal uw licht, zegt de Heer, als u al dit soorten dingen doet, al die punten wat we hebben net opgenoemd, uw brood delen met de honger, mensen die drinken nodig hebben, dat u dat aan hun schenkt. Hè? Dan zal uw licht wat? Doorbreken als de dageraad. En uw herstel snel intreden. Uw gerechtigheid zal voor u uitgaan en de heerlijkheid van de Heer zal u wat? Achterhoedig zijn. Oké, een andere, Jesaja 58 en vers 10. Als uw hart open voor de hongerigen en de verdrukten ziel verzadigt, dan zal uw licht, kijk, als u ziet hoe de Heer brengt de connectie hier. Als u dit doet, dan zal dit gebeuren. Kijk hier, ja. Als u uw hart open voor de hongerigen en de verdrukten ziel verzadigt, kijk dan. Dan zal uw licht in de duisternis opgaan. En uw donkerheid als wat? De middag zijn.
Zo wat zegt de Heer tegen het volk, is dat u moet bepaalde dingen in de praktijk brengen. En als u dat doet, dan dit gaat allemaal gebeuren. Dit is de vierde punt. Welke lessen kunnen wij halen uit de afsluitende versen van Jesaja 58? Als u kijkt naar de afsluitende versen, is dat van vers 11. En dan wat zegt de Heer? En de Heer zal u voortdurend leiden. Als u al dit soort dingen in de praktijk brengt. Hij zal uw ziel in dorre streken verzadigen. En de beenderen wat kracht geven. U zult zijn als wat een bevloede tuin. Als een waterbron. Ja? Waarvan het water nooit wat ontbreekt. Als u dit soort dingen in de praktijk brengt, dan wat? Dit zal gebeuren met jou, zegt de Heer. En kijk vers 12. En wie uit u voorkomen, wat? Dan wat? Zullen de verwoeste plaatsen van de weleer wat? Herbouwen. De fundamenten en de generatie op generatie verwoest. Zult u wat herstellen. En u zult wat? Genoemd worden. Hij die de brissen wat? Dik maakt. Hij die de paden herstelt. Opdat men er weer kan wonen. Kijk vers 13. En dan komt, dit is een bekende vers. Indien uw voet de Sabbath niet terughoudt en wat ermee ophoudt. En om u op een heilige dag te doen wat u zelf wil. Indien u de Sabbath en verlossing noemt. Opdat de Heere geheiligd wordt. Die geëerd moet worden. Indien u die eer door niet uw eigen wegen te volgen, niet uw eigen wensen zoekt, of daarover een woord spreekt. En dan komt de andere vers 14. Dan zult u vreugde wat? Scheppen in de Heer. Ik zal u doen wat? Rijden op wat? De hoogte van de aarde. En ik zal u voeden met de erfelijke bezit van uw vader Jacob. Want wie heeft gesproken? Want de mond van de Heere heeft dit gesproken. En dat zei hij tegen het volk. Dit is niet mijn woorden. Dit is de woorden van de Heere onze God. De mond van de Heere heeft gesproken. Welke lessen, dat was de vraag. Welke lessen kunnen wij uit de afsluitende versen van Jesaja 58? Wat voor lessen kunnen we halen? Als je kijkt naar deze woorden nu hier. De zevende dag Sabbath is een wat? Een herdenkingsmonument aan de schepping. En dat hebben we daar uit het vers ook. De tweede is dat het is een teken tussen God en zijn wat? En zijn volk. Dat is de zevende dag. De Sabbath brengt ons in contact met de Heer. En het is een teken van heiliging dat de Heer ons heiligt. Een ander ding is dat door de Sabbath wordt Gods volk apart gezet van alle andere volken. Ja? En dat merken we ook. En zoals hij hebben zij één gemeenschappelijke doel. En dat is een gemeenschappelijke doel, is dat om de mensen te helpen. Ze zijn wat? Begaan met de noden van de mensen. Dat hun hele leven gewijd is aan de dienen van God en de mensheid. Zo twee dingen doen we altijd. Dat is de bedoeling van de Heer, dat wij moeten de Heer dienen en wie nog? En de mensheid dienen. En dan komen we met een andere, hun beroep. Als je een beroep doet, hun werk, de positie die zij innemen, hun handel, wat het ook is, komt op wat? Tweede plaats na het grote doel van het zoeken en redden van de verlorenen. De grote doel is om het zoeken en redden van verloren mensen. De opleiding is slechts een wat? Middel om meer doelgericht en efficiënt te dienen in de zaken van God. Uw opleiding wat u doet is wat? Is slechts een wat? Middel om meer doelgericht en efficiënt te dienen in de zaken van God. Zoals wij een opleiding gaan volgen, doen we dat wel. We doen onze opleiding, we gaan onze taken uitvoeren. Maar dit is een middel om anderen ook te dienen. De ware Sabbathheiliging is niet alleen het ophouden van het nastrijven van belangen wat van je zaak of
of het ophouden van je lichamelijke arbeid op elk zevende dag van de week. Nee, de belangen van de Sabbat gaat nog dieper. De ware Sabbatheiliging staat aan het hebben van de christelijke karakter. En dat komt elke dag van de week tot uiting. In gedachten, in woorden, in daden. Zo, de ware Sabbatheiliging laat ons ook onszelf dienstbaar opstellen voor onze medemens. En dat is de bedoeling van de Heer. De Heer wil dat wij ook anderen gaan helpen. Dit hoofdstuk over de medische zendingswerk belicht de leegheid van de vrome dienst in het geloof en de Sabbatheiliging. Die de geestelijke leegheid die het resultaat is van een leven dat volledig in beslag genomen wordt door het dagelijkse streven van zelfbevrediging. Met het gevolg dat de vitale contact met de levende God ontbreekt. En daarom roept de profeet Jesaja het volk op om wat te doen. Om terug te komen bij de Heer, om de dingen te doen wat de Heer van hun verlangt. Ik wil afsluiten met deze woorden. Ware Sabbatheiliging is niet alleen het ophouden van het nastreven van belangen, je zaak of het ophouden van lichamelijke arbeid op elke zevende dag van de week. Maar, wat is het? De opleiding, ik zie dat ik ga terug in plaats van naar voren. De ware Sabbatheiliging staat gelijk aan het hebben van een christelijke karakter. We hebben dat al gelezen. De ware Sabbatheiliging staat voor zorgen en ook delen met. Ja? Op hen die Sabbat van de Heere in ere houden ligt een verantwoordelijkheid. Om het werk van barmhartigheid en weldadigheid te doen. Medische zendingswerk moet verenigd worden met het godsboodschap en moet verzekerd worden met Gods zegen. Zo, we worden allemaal geroepen. Wat is het medische zendingswerk? En dat allemaal dat even teruggaan. Wat is het medische zendingswerk? Wat is dat? Medische zendingswerk is het evangelie van genezing, van zegen en van wat? Versterking. Ja? En dat is, wij kunnen allen echte herstellers van de briezen en de herbouwers van de straten zijn, als wij de hele onderwijs van de schriftgedeelte toepassen en volgen in de voetsporen van Christus, de ware medische zendeling. En de mensen in nood en dienst bewijzen, bewijzen die wij gehele mensen, de mens omvat. Om te hervormen, te genezen en te herstellen. Zo, we hebben een taak. En dat is de taak, is om mensen te benaderen met de evangelie. Ik wil afsluiten vandaag met de woorden van Jezus. Jezus nu, toen hij hier op de aarde was, hij neemt dat hele boodschap van Jesaja 58 en hij gaat het nu toepassen. Kijk hoe hij dat toepast. Kijk hoe Jezus toepast de boodschap van Jesaja. Mattheüs hoofdstuk 25, 31 tot 34. Wanneer de Zoon des Mensen komen zal in zijn heerlijkheid en al zijn heilige engelen met hem. Dan wat? Dan zal hij zitten op de troon van zijn heerlijkheid. Kijk vers 32. En voor hem zullen als de volken bijeengebracht worden. Hij zal ze van elkaar scheiden. Zoals wat? Een herder de schaap van de bokken scheidt. En kijk vers 33. Kijk hoe Jezus past dingen toe. En hij zal de schapen aan zijn rechterhand zetten. Maar de bokken aan zijn linkerhand. En dan zal de koning tegen hen en die aan de rechterhand zijn, zeggen, kom gezegend van mijn vader. Beërft het wat? Het koninkrijk dat voor u bestemd is vanaf de grondlegging van de wereld. En dan komt het. Dan zal de koning zeggen tegen hen, die aan zijn rechterhand zijn. Kom gezegend van mijn vader, beërft het koninkrijk dat voor u bestemd is van de grondlegging van de wereld. En dan komt het. Want ik had wat? Kijk hoe Jezus past Jesaja 58 toen. Kijk, ik had honger en u hebt mij wat? Eten gegeven. Kijk, en hij past het toe. Ik had dorst en u hebt mij wat? Drinken gegeven. Ik was wat? Een vreemdeling en u hebt mij wat? Gast omhaald. En dan, met andere woorden, je hebt mij opgenomen, opgevangen.
Vers 36. Ik was naakt en u hebt mij wat? Gekleed. Zelfde concept van Jesaja. Exact concept van Jesaja. Jezus past toe voor ons in deze eindtijd. Ik ben ziek geweest. Hij neemt het nog een stukje verder. Ik ben ziek geweest en u hebt mij wat? Bezocht. Ik was in de gevangenis en u bent bij mij wat? Gekomen. En dan zullen de rechtvaardigen antwoorden. Heer, wanneer hebben wij u honger gezien en eten gegeven? En dorstig en drinken gegeven? Wanneer hebben wij u als wat? Een vreemdeling gezien en gastvrij onthaald? Of naakt en hebben u gekleed? Wanneer hebben wij u ziek gezien of in de gevangenis en zijn bij u gekomen? En dan, kijk wat de koning gaat zeggen. En de koning zal hun antwoorden. Kijk hier, voorwaar, ik zeg u. Voor zover u dit wat? Voor één van deze geringste broeders, met andere woorden, uw medemens, de geringste broeders van mij gedaan hebt. Heb u dat voor wat? Voor mij gedaan. Als u doe dat tegenover een andere. Dit is de boodschap van Jesaja samengevat. Jezus heeft het samengevat. En wat doet Jezus? Jezus past het toe op ons in de eindtijd. Hetzelfde wat Jesaja heeft het volk geroepen om toe te passen in hun leven. Jezus zegt dat wij moeten dat ook toepassen. Als mensen honger lijden, moeten we voor hun ook zijn. Mensen drinken nodig hebben, moeten we voor hun ook zijn. Mensen die geen huis hebben, moeten we voor hun ook opkomen. Mensen die dorsten hebben, moeten we drinken geven. Dat is de bedoeling van de Heer. Vandaag, als ik kijk naar mijn leven, ik wil de Heer vragen om mij te helpen. Om voor anderen klaar te staan. Als ik mensen om mij heen zie, dat ik voor hun ook kan opkomen. Dat ik ook mijn leven hun kan dienen, hun kan helpen. En als u dat ook wil zeggen tegen de Heer, ik wil mijn leven vandaag aan u wijden. Ik stel mijn hart open, ik leg mijn handen in uw handen. Ik wil u vragen om op dit moment op te staan. Dat is een gebaar van toewijding aan de Heer. U zegt, Heer, ik geef mijzelf over voor u, aan u. Ik wil ook die andere mensen om mij heen helpen. Ik wil mensen om mij heen dienen. Ik wil ook opkomen voor mijn medemens. Ik wil ondersteuning bieden aan anderen. Net zoals hoe Jesaja roept het volk om dat toe te passen, willen wij dat ook in ons eigen leven toepassen. Ik wil u vragen op dit moment om in stilte te bidden. En bid persoonlijk, bid voor uzelf op dit moment. Vraag de Heer om u te helpen, mij te helpen. Om dit boodschap van Jesaja 58 toe te passen. In de praktijk te brengen met anderen.